50 meter nog. En de start is gevallen, de paarden zijn onderweg en er ontstaat een mooie strijd om de leiding. Waarbij vanaf de buitenzijde zelfs Montevideo V een hele snelle start heeft gehad. En die komt drie dik naar voren, maar hem voor is Jordi Grau met Niels van der Tol. En die heeft de leiding in eerste instantie. Nevio Boko is dan de volgende die de aanval in gaat zetten. En daarachter hebben we dan aan de binnenzijde Joan Collins. En achter Joan Collins aan de buitenzijde is het paard nummer 6 Montevideo V. Dat is de situatie als aan de buitenkant Nevio Boko probeert door te drukken bij de koploper paard nummer 3 Jordi Grau. Maar Jordi Grau die wil van geen wijken weten. Daarachter hebben we dan aan de buitenzijde Montevideo V van aan de binnenkant het nummer 1 van Joan Collins. En achter deze paarden probeert dan aan de binnenzijde door te schuiven. Dan moet ik even goed kijken. Dat zou Piet de Wit kunnen zijn. Paarden komen in ieder geval weer in de rechterlijn voor de tribune. Er is die strijd om de leiding nog altijd gaande. Waarbij aan de binnenkant Jordi Grau er toch nog net een voorbeen tussen weten te houden bij de fel attackerende Nevio Boko. Daarachter hebben we dan aan de binnenzijde Joan Collins. Mooi ligt hij erin hoor, die Niels Jongejans. Hij kan op dit moment echter niet terughouden van de voorganger Nevio Boko. Maar dat hoeft ook nog niet met Montevideo V. Achter deze deelnemers zien we dan aan de binnenzijde King Fanatic, die ik zojuist eventjes aanzag voor Piet de Wit. En achter deze paarden, terwijl er wel hoog tempo is in de beginfase, komen wat paarden aanschuiven en komt er ook een mega aanval vanuit de start van het veld. En uiteraard is die van Vicken Zuno. Met Johan van der Wal. Die gaat het derde spoor nu in. En gaat op jacht naar die twee paarden vooraan. Die nog altijd een enorme strijd om de leiding aan het uitvechten zijn. Maar Vicken Zuno die waait er eigenlijk in één vloeiende beweging overheen. En ook Niels Jongejans die is daar inmiddels wakker geworden. Om zijn paard in stelling te brengen. Maar ja, is dan eigenlijk net even te laat. Want Vicken Zuno met nog een ronde te gaan. Is dan min of meer gevlucht. Joan Collins is binnendoor naar voren gekomen. Dat heeft hij handig gedaan. Nevio Boko ligt daar nog altijd bij. En inmiddels wat verder naar de achterhoede gezakt, is er halve Montevideo V. Paarden gaan op weg naar de overkant van de baan. Doen dat voor de laatste maal met Vicken Zuno. En op de tweede plaats Joan Collins, toch een gigant van een outsider die misschien wel voor een dijk van een verrassing gaat zorgen. Deze twee paarden lopen dan de straat in naar Jordi Grau. En daarachter ja, komt dan wel weer opzetten Montevideo V. Maar dat zal aan de late kant zijn voor de overwinning. Want die gaat tussen twee paarden. En dat zijn Vicken Zuno met Johan van der Wal. Supersterk gereden. Maar Christa Lauwersheimer, ze kan bijna niet wachten om de aanval in te zetten met de Joan Collins. Maar ja, die aanval die wordt gepareerd. Moeten we naar de rest gaan kijken? Dan hebben we een verrekijker op dit moment nodig. En we komen de laatste rechte lijn in. En het is Vicken Zuno. Heeft hier de leiding stevig in handen. Johan van der Wal, magistraal gepiloteerd. Wint het hier met nummer 7. Tweede wordt de 1. En vanuit het achterveld loopt Love You BR naar plaats nummer 3. De geweldige rit van Jaap van Rijn. Haalt weer eens het maximale uit zijn paard. Het ging ten koste van Montevideo V. De 7 wint voor de 1. En die krijgt daar een klopje voor. En de voorlopige winnaar van zijn koers is paard nummer 7. Vicken Zuno en Johan van der Wal. Vicken Zuno, een 4-jarige zwarte bruine merrie van Tobin Kronos uit Vikens Blue Lagoon. Gefokt in Zweden. In eigendom van Johan van der Wal, trainer Bas Krebas. En Johan verzorgde voor het eerst zelf het stuurwerk achter zijn eigen paard. En deed dat met een prachtige overwinning. Inmiddels is hij ook officieel Vicken Zuno en Johan van der Wal. Foto's worden gemaakt met de winnaar Vicken Zuno en Johan van der Wal en ook alle diverse grooms. Zulke, kom. Ja, kom op. Kom, jij hebt de paard vastgehouden. Het is ook aan jou te. En we horen net, Gerritsen on and offshore gaat volgend jaar zeker weer meedoen met zijn sponsoring op de Topkipdag. En hij kijkt nu alweer vanuit huis mee naar een mooi begin hier op de Alkmaar Zieter Arena. En zijn koers werd gewonnen door Johan van der Wal. Johan, prachtige overwinning. Je hebt het paard zelf uitgezocht. Maar heb je tot vandaag gewacht om hem zelf te gaan rijden? Ja, ja, ik dacht ik ga het zelf proberen. Want de vorige keer heb je meerdere rijders. Hilton Charles, maar hij heeft natuurlijk meegereden. Tom, Bas, allemaal zelf. En nu dacht je, ik ga het zelf weer een keer doen? Ja, Tom en Bas waren er niet. Dus ik dacht ik stap zelf een keer op.
Super, en je reed met moed, met initiatief. Ja, ik dacht, het gaat niet redden, maar paard was beter, wat ik dacht. Ja, liep een super koers. Dit was eigenlijk weer een beetje de vorm waarmee hij zo imponeerde de eerste paar keer in Nederland. Ja, een paar keer een beetje tegengezeten, maar nu was hij goed. Super, volgende keer zelf weer? Weet ik niet. Ligt aan hoe het gaat. Wie weet, geniet er in ieder geval van, Johan. Dankjewel. Prachtige overwinning van Johan van der Wal. Die na zijn begin bij Rick Ebbingen op stal en Jeroen Engwerda later met Rick naar Zweden is gegaan. Inmiddels is hij in dienst bij Bas Krebas uit de band. Waar hij onder andere ook zijn weekendshoeno zelf traint. En vandaag stapte hij voor het eerst zelf achter. En wint hij op een fantastische wijze de Gerritsen On- en Offshore prijs. Foto's worden inmiddels gemaakt en het verhaal is inmiddels bekend. Weekend Suno werd aangeboden op Travera.nu. Een Zweedse website waar diverse dravers worden geveld. Fokmerries, veulens, maar dus ook koerspaarden. Koerspaarden zoals Weekend Suno. En voor dit paard is het in zijn 8e start op Nederlandse bodem alweer zijn 5e overwinning. Prachtige staat van dienst. En mooi gescout door Johan van der Wal, die vandaag zelf het stuurwerk verzorgde. Dames en heren, geef hem een groot applaus. Hij wint hier met zijn eigen Weekend Suno.